Wij verplaatsen onze aandacht naar groep H. De eerste twee wedstrijden van groep F hebben we nu gehad op de Grand Slam of Darts in het Civic Center in Wolverhampton. Groep H dus, met om te beginnen Scott Waites. Deze man tegen Ted Henke. Hierna Dave Chisnall tegen Michael Smith, ook in deze groep. En we zijn blij om Ted Henke weer op het podium te zien staan. Maar het is ook mooi om naar Scott Waites te gaan kijken, de regerend Lakeside kampioen. En de man die in 2011 de Winmar World Masters won en in 2010 dit toernooi, de Grand Slam of Darts. Nadat hij een jaar daarvoor ook al in de finale stond, die hij toen kansloos verloor van Phil Taylor. Maar hij kwam dus terug een jaar later om revanche te nemen. In dat toernooi, de Grand Slam of Darts, kwam Waites Ted Henke ook voor het eerst tegen. Versloeg hem toen in de groepsfase. 2011 nog een keer, eerste ronde Lakeside. 2012. De laatste ontmoeting op het podium was ook op Lakeside. In de tweede ronde toen won Henke. En we zijn, ik zei net, we vinden het fantastisch. Tenminste, ik vind het altijd fantastisch om Henke op het podium te zien. Misschien wel de meest speciale gevoelens bij hem. Nou ja, van begin af aan altijd. Ik ben ook een Henke-fan, ik bedoel, laat ik eerlijk zijn. Er gebeurt altijd wat als Henke op het podium staat. Het is goed om te zien dat hij weer terug op het podium is. En dat hij vorig jaar hier op het podium een licht herseninfarct kreeg. Verschrikkelijk zag dat eruit. Ja, de herstelperiode duurt gewoon lang. En wat dat betreft is de topsport dan keihard. De rest gaat gewoon door terwijl Henke stil heeft gestaan. Dus we zijn heel benieuwd. Ja. Hoe ver Ted Henke kan komen op deze Grand Slam of Darts. 85. Zit in een loodzware pool in ieder geval. Dat is zeker. Naast deze Scott Waites, die de geplaatste speler is, zit er ook nog Dave Chisnall in. Toch de nummer 7 van de wereld op het moment. En dan ook nog de wereldkampioen bij de jeugd, Michael Smith. 97. Met recht mag dit een van de zwaarste pools genoemd worden. Walking in a Henke Wonderland wordt er nu gezongen. Het publiek is verdeeld. Ja, ik kan het zeggen. Ik heb het idee dat er twee kampen zijn. Ja, zoals ik al zei, er gebeurt altijd wat als hij op het podium staat. ...140 voor Scott Waites. Hij, dat is wel zeker, als eerste in ieder geval aan een finish beginnend. Een keer op 170. Het is een mogelijkheid. Het was een mogelijkheid. 16. Scott Waites 14. Waits naar dubbel 10.
en op 1-0. Waits, de, je zei het al Frank, Bideo wereldkampioen op dit moment. Hij won Lakeside afgelopen januari. Je moet al zeggen, hij won het op kinderlijk eenvoudige wijze. Volgens mij heeft het hem geen zweetdruppeltje gekost om die titel te pakken. Was verreweg de sterkste toen. Dit jaar nog niet echt veel grote resultaten geboekt. Maar hij zal dadelijk in januari toch weer absoluut tot de favorieten behoren. Lakeside was toch ook dit jaar? Afgelopen januari, ja. Ja. Maar je zegt dit jaar nog geen grote aankomen. Nou ja, goed. Sinds Lakeside. Goed. Henkie die nadrukkelijk probeert het tempo uit de partij te halen. Dat hebben we hem wel vaker zien doen. Scotty too hotty. Afterwards Scott Waits. Ted Henke, zoals we hem kennen. Nou, Waits die zich heeft voorgenomen, ik laat me niet gek maken. Dat zie je bijna in zijn lichaamstaal. Blijft nadrukkelijk wachten aan het einde van die no-charge zone. Totdat Henke klaar is. 59. Kijk, nu pas gaat hij richting het bord 119. Na de 19 eerst, dan zit daar de triple erin, 12. En dubbel 13 voor Scott Waits. Daar was bijna de break. Een millimeter. Eén kans op tops voor Henke in 1-1, die laat hij liggen. Scott Waits, 26. Waits wil rechtdoor naar de dubbel 13. En is toch iets te bang om hem aan de binnenkant te gooien. En daarvan profiteert Ted Henke. Zo viert hij de eerste legwinst. Ja, ja. Zo opent Scott Waits in de derde leg. Als hij eerst nog een rondje over het podium zou kunnen maken, dan zou hij het doen. En Scott Waits gaat verder. Ging verder. Maar... nog steeds lekker bezig hoor in deze leg. Dan 6 darts op 196. Kijk eens aan mensen. Je kan het ook nog. Wait zo dadelijk vanaf 111. Triple 17. Ja, ja, voor tops. Alsjeblieft, de 111 finish voor Scott Waits. Six.
16. Wade kan geen gebruik maken van een eerste beurt zonder triples van Ted Henke. Oh, die gaat eruit vallen. Ja. Dat is pech. Dat is pech voor Henke. Ja, dat zou een maximale score zijn geweest. Nu moet hij zich tevreden stellen met 120. Henkie moet er hier natuurlijk 2-2 van maken. En dan hopen Waits te kunnen verrassen in de vijfde leg. Ja, dit is in ieder geval wel een goed leg van Henkie. Waits is een beetje wisselvallig tot nu toe in deze leg. Ted, 116 voor de count. Triple 1. 113 over dus. En dan gaan de beide kampen weer tegen elkaar in. Henkie zal het weinig uitmaken als er maar een beetje reuring is. Ik denk dat dat 92 waren. Nee, het zijn inderdaad 82. Ik denk dat Henkie zich misrekent daar. 56. Ja, dat gaat hij denk ik nu ook vragen aan Paul Hinks. Had ik niet 24 over? Ik denk dat hij daaraan dacht. Maar dat is het niet. Het is echt 34 over. En dan zit hij daar heel lastig voor Henkie. Toch krijgt hij hem eroverheen. Dat is knap. 2-2. Ja, schudt ook een beetje met het hoofd. Weet dat het zichzelf onnodig moeilijk heeft gemaakt, maar 2-2 gemaakt. Nu antwoorden op die 134 van Waits. En niet alleen Scott Waits staat hier in principe namens de BDO, maar ook Ted Henke. Hoewel hij zo'n beetje 2 jaar geleden natuurlijk is overgestapt richting de PDC, heeft hij zijn plek hier te danken aan de halve finale op Lakeside 2012. Toernooi waaraan alle finalisten van de laatste 2 jaar van de PDC televisietoernooien mogen meedoen. En de halve finalisten en finalisten natuurlijk ook van Lakeside van de laatste 2 jaar. En dat is dus ook de reden waarom bijvoorbeeld Stephen Bunting op dit moment de nummer 1 van de BDO er niet bij is. 63. Die heeft de laatste 2 jaar niet de halve finale op Lakeside gehaald. Waits, de winnaar in januari, dus die is zeker zo doende dus ook Christian Kist, want hij won het toernooi in 2012. En ook Wesley Harms is er dit jaar weer bij hier in Wolverhampton. 2 jaar op rij inmiddels, halve finalist op Lakeside. 16. Misschien toch wel een beetje jammer dat het nummer 1 van de BDO niet meedoet. Ja, persoonlijk vind ik dat ook. Maar goed, regels zijn regels. Je kunt ze natuurlijk buigen, hè, omdat ik kan me best voorstellen dat de PDC ook graag puntingen bij had willen hebben. Maar ja, als je nu eenmaal regels neerzet, dan over het algemeen houdt de PDC zich er ook aan. Dat valt dan ook wel weer te bewonderen natuurlijk. Dat maakt het ook wel zo duidelijk. 32. Het was vorige week een kwalificatietoernooi om je toch te plaatsen voor de Grand Slam of Darts. Vincent van der Voort heeft die route bewandeld en het gehaald.
Ja, en Bunting heeft ervoor gekozen om ook daar niet naartoe te gaan. Dus ja, hij heeft wel kansen gekregen, maar ze zelf niet genomen. Of andere keuzes gemaakt. Ondertussen staat Waits er goed voor als het gaat om weer die voorsprong te pakken. En die heeft hij nu weer binnen. Zo gaat na 5 legs alles met de darts mee tot nu toe. Dat is in het nadeel van Ted Henke, die om te beginnen nu weer 3-3 zal moeten maken. En dan maar weer hopen op die eerste break die hij toch echt nodig heeft. Waits heeft het toch niet gemakkelijk. Hij kan het verschil moeilijk maken. 125. Al zit die Henkie wel op de hielen. 80 voor Henkie, om er weer gewoon 3-3 van te maken via 20 en tops. 16. Nu niet. En dan en Waits wederom de kans om Henkie te breken. Het is niet de eerste keer dat hij zo'n kans krijgt. 121, triple 20. Nee, triple 17. En bullseye voor Waits en de break is binnen. Het heeft even geduurd, maar uiteindelijk heeft hij hem dan toch, Scott Waits. Via een 121 finish op de bullseye komt hij op een 4-2 voorsprong. En dat terwijl hij de derde pijl niet meteen lekker in de hand had. Hij gaat nu wel proberen om in deze leg de eerste winst binnen te halen. En toch is het bemoedigend om Henkie zo te zien spelen. Het is absoluut niet slecht. Het is nog niet op zijn topniveau ook misschien, maar toch. Het blijft toch vreemd dat hij sinds zijn overstap bij de PDC geen potten kan breken daar. Hij heeft inmiddels al een half jaar zo'n beetje geen toernooi meer gespeeld. Dat voedt natuurlijk ook de geruchten dat hij misschien terug zal gaan naar de BDO. Daarvoor moet je namelijk een half jaar niet spelen bij de PDC. En dit toernooi telt daarvoor niet mee, voor alle duidelijkheid. Want anders had Scott Waits hier ook wellicht niet gestaan. Hij zal zich niet plaatsen voor het WK, lijkt me. 46. Ja, misschien gaat hij wel terug. Wie zal het zeggen? Hij weet het. Het zit in zijn hoofd. 81. In de leg die Waits is begonnen, heeft Henkie nu toch het initiatief. Dit kon Waits heel goed gebruiken. Henkie, wat laat hij over? Niet genoeg. Nee. Rubbish, hij zegt het zelf al. En dus is dit voor de wedstrijd. Dat is 1. En dat is geen 2. Maar ja, Henkie ook op 140. Het is veel. Het is om in leven te blijven. Dat is 1. Nee, eronder. 120. Scotty McGuire 56.
Scott Waits met de kans om met 5-2 te winnen van Ted Henke. Dubbel 9 moet hij naartoe. En die gooit hij ook aan de binnenkant. Dus Henke voor dubbel 10. De lifeline. Dubbel 5 moet hij gooien nu. Ook aan de binnenkant. Heel dicht tegen de dubbel 4 aan. Stapje opzij nog. En de verkeerde dubbel. En zo blijft Henke toch nog lang in leven hoor. 1 en dubbel 2. Ja. Ja, dan toch eerst even. Toch eindelijk even wat interactie. Ze kunnen er allebei wel om lachen. Want Henke had wel interactie met Waits, maar omgekeerd zeker niet. Dat vertragen, dat langslopen de hele tijd, laten merken van. Ik ben er hoor, jongen. 16. Finisher bij Waits, soms uitstekend, maar als hij niet heel snel gooit, dan gooit hij hem ook helemaal niet tot nu toe in deze wedstrijd. 85. En in de tweede leg 4 darts om een dubbel miste en Henke gooide hem uit. En in die laatste leg weer 4, weer mis en weer was Henke ermee weg. Dus de twee keer dat hij mist Waits, verliest hij ook de legs. Ja, en hij is het een beetje kwijt, Waits. Henke zit in zijn hoofd een beetje. En dat is toch wat hij wil. Van het begin af aan. 100. Ja, Waits kan me niet voorstellen dat hij niet het gevoel heeft dat hij al lang met deze wedstrijd klaar zou moeten zijn. Dat hij misschien wel met 5-1 of zo van het podium af had moeten stappen. En dat het nu nog een lastig verhaal kan worden. 37. Ja, en hier verliest Henke het meeste. Het wegzetten richting de goede finishes. Daar heeft hij al een paar keer gefaald. Waits op 122. Weer voor de wedstrijd. Naar dubbel 7 deze keer. Maar ook die gaat er niet in. Dat is tafel met Waits aan, jongens. Nou, 5 matchdarts heeft hij gehad inmiddels. En bij matchdart 6 is het raak. Scott Waits verslaat Ted Henke in de eerste partij in groep H. Met de cijfers 5-3.